Nou, we gaan in dit blok ook een paar mensen huldigen. Mag ik vragen naar voren te komen Marliese Botes. Waar is Marliese Botes? We invite you in the arena. Want we gaan Marliese huldigen zo dadelijk hier in de lijn. Kijk even of ze aankomt, altijd spannend. Dat die woord daar kunnen zien met de gevolgen, want de gaan die waren al lang in de programma. Tot wordt zo dames en heren graag zo dadelijk de brandonderscheiding uitreiken. De Royal Frisian Pin. En ze komt eraan. Spannende muziekje uit Zuid-Afrika. Zo laat ik hier binnen de piste van de PSC-expo. Ontvangen we dan naastje Marliese Botes. Dames en heren, als ware ambassadeur voor het Friese paard heeft Marliese Botes geweldig werk gedaan in Zuid-Afrika. We just listened to some honorable words of our board member Ton Wortel, chairman, talking about how we need to treat each other like we want to treat ourselves. Giving thank you to all the people working here for the Frisian breed and especially the people abroad promoting the Frisian breed. And we're going to the Royal Frisian Pin. And we're going to give this Frisian pin to Marliese Botes from South Africa. Marliese, thank you very much for all your good work. We're going. Congratulations, Marliese Botes from South Africa. She was bringing the breeding to a higher plan, inspiring many, many breeders and lovers of the Frisian horse. And she didn't hesitate when it came to importing some Frisian studbook stallions like Ritz 322, Beard 409 and Chal 443. Her stable name is Doorndraai. And we're going to give Marliese flowers, of course, and the honorable Frisian pin. But we are not there yet, where there's some more people that we have to honor. Want we gaan nog een paar mensen in het zonnetje zetten. En daarvoor willen we heel graag, we hebben vervangers voor jullie geregeld, dat Gerrit de Boer en Henk Dijkstra even bij ons in de And there are two people that we are inviting into the arena. Gerrit de Boer and Henk Dijkstra. I don't think they knew it. You can see them, the spotlight is on them. And they didn't know a thing about this. Otherwise they will not come. 15 years they have been providing comments on this stallion show here in Leeuwarden. Thousands of people watching on the TV in, of course, the Frisian language. We're going to listen again to the chairman, Ton Wortel. Mensen, beide heren brengen dit evenement al meer dan 15 jaar in de huiskamers. And these two gentlemen are bringing the Frisian horse into people's living room.
doen zij dat not only here in Friesland, but also in the Netherlands and all over the world. basis van het succes van dit evenement. Omdat zij dat wat They contributed to the success of this event. en dat dwingt heel diep respect af. And Tom what I was saying is a deep, deep respect for these two people for doing this for over 15 years. Ja, jullie worden gehuldigd. En terecht. En terecht. Want jullie hebben echt gewoon heel veel betekend. And you guys are going to be honored, voor dit evenement. En je gaat nu met pensioen. and with good reason. Met pensioen. En ja, aan alle verenigingen komen op een moment eind. Maar je hebt hele grote plannen voor de toekomst. ongetwijfeld. And Gerrit Wat ik nog belangrijk is going to retire. Inmiddels is Gerrit iemand die heel veel van het Friese paard af weet. En dat heeft hij met name ook in dit soort dagen natuurlijk opgedaan. Maar hij blijft toch een buitenstaander. Want hij weet op die manier Henk iedere keer toch weer uitspraken te ontwisselen, dingen te laten zeggen, anekdotes te vertellen. En in die zin is het gewoon echt een tweespan wat heel goed met elkaar samenwerkt. And both Gerrit and Hank are working together seamlessly. Hier in het zonnetje worden gezet. And that's why we really want to honor these two. We willen jou graag een heel mooi bord overhandigen als herdenking, als herinnering. Ik hoop dat het een mooie plaats bij jou thuis krijgt. Heel veel dank. Ja, en bij Henk, wat moet ik over Henk zeggen? Alleen al zijn verschijning. And then talking about Henk Dijkstra, Heeft u wel eens gezien hoe fantastisch deze man altijd gekleed is? always beautifully dressed. His beautiful white hair and mustache. Zij toch? He could be the best dressed man of this whole stallion show. Ik heb er meegemaakt aan de keuringen en ik geniet gewoon van jouw presentaties, van je kennis van zaken. And Tom Wortel is telling us that he absolutely enjoys when Henk Dijkstra starts talking about the Frisian horse. En ik weet ook, de insight weet dat ook, dat Henk ook nog iets bijzonders heeft als stenen spoor erop gezet. Want dan gebeurt er iets. And then also when a certain song is playing, something will happen. We doen een stenen spoor krijgen. Nou, mooi, hè? There it is. Whatever you want. Whatever you want, take it back time. Ja, Tom heeft nog wat voor je. Dit is heel bijzonder. Ik moet het oplezen, Henk. Maar ik ga het mijn best doen. Samen. We're going to listen to some Frisian words. Over het paard met zwarte manen. Samen hinder de rijtje. Jovan Ineban. And I'm sorry, I don't speak Frisian, so I don't know what he's saying. Henk, het bestuur en de ledenraad hebben besluit genomen jou te onderscheiden. Een hele terechte onderscheiding. De zilveren speld. The KFPS board decided to honor Henk Dijkstra with the silver KFPS pin. Wat
applaus. Laat het alles opstellen, mensen. Laat het alles horen. Wat een emotie hier midden in een. Het Marlies Boters, het Gerrit de Boer en Henk Dijkstra. Top. Nou wil Bert natuurlijk heel graag de microfoon terug hebben. And then our speaker, Bert de Ruiter, he kind of wants the microphone back, but he will not get the microphone back. En u raadt het al, mensen. Het kan toch niet zo zijn dat we dit doen zonder dat we ook eens nadenken van hoe lang doet Bert dit? And it cannot be that we skip Bert, because how long has he been here? En ik kan u vertellen, Bert doet dit al 20 jaar. And that's 20 years. En Bert is net 50 geworden, dus die heeft nog een hele lange periode voor de boeg. And Bert just turned 50, that's a joke. Ik weet niet of u eens naar het programma Maestro kijkt, met de dirigenten. Maar als ik Bert hoor praten, dan denk ik aan Maestro. Dan denk ik namelijk aan de Maestro speaker. Want wat doet Bert? Die dirigeert ons. And what Bert is doing when he talks, he's a maestro because he is directing us. He is leading this program. And on a personal note, die alweer 4, 6, 9 kan zeggen. and there's only one guy who can say Alwyn 4, 6, 9 the way he is doing that. And of course, we do hear him on other horse events. But here in Leeuwarden with the Frisian horse, we hear something a little bit different, and that's passion that we hear. And to be honest, as a translator, it's really nice to listen to Bert talking. We admire him a lot. So please stand up. 20 years already. And the people who know, they know we're going to do a little ride in the Landauer carriage. Daar gaan ze. Jelle, neem ze mee. Een heel groot applaus voor Marlies, Gerrit, Henk en Bert.
And that was a very, very well-deserved honoring. And we are listening to Alice Boy, one of the people that Ton Wortel mentioned when it comes to organizing this event. Eén voor onszelf, één voor Bert en voor Gerrit en één voor andere Bert. Want ja, ze mochten natuurlijk van elkaar niet weten dat daar was. And the three people, Bert, Gerrit and Henk, they were not allowed to know this surprise. Dank jullie wel allemaal voor alle inzet, voor alle passie. And Alice wants to thank them for their passion and all the work they are putting in for so many years. Maar dank jullie wel, dames en heren, applaus. Alice Boy, the person behind the scenes who is doing so